gebouwd. We zitten hier bezig. Heel mooi. Eén kijker. Ik heb nog meer. Ja, we zitten te bouwen. Het gaat om een prijs, zeg maar. Het wordt de hoofdbeelden, denk ik. Ik denk hoofdbeelden. Ik weet niet. Ik denk dat we een paar moeten doen. Ja, ik denk dat wel. Gewoon een paar. Builders. Ik zeg even, nou, hij zit bezig. Oh, wacht even. Ja, zit ik helemaal nieuw. Nou, hij gaat een keer. Oké, even de andere kijken. Want dit wordt al mooi. Ik denk dat deze voor een kleiner object gaat. Ja. Ricky, ben je er nog? Ja, zeker. Oh, kon je niet eens op goed zetten. Misschien heb ik het er zo. Nou, tenminste. Hier. Oh, jongens, er is iets fout gegaan. In één keer. In één keer. What the fuck? Huh? Ja. Ja, dat was even een foutje. Hallo. Nou, dit wordt ook al mooi. Ik denk dat ik even voor de kijkers die het leuk vinden even ga skippen. Dat ik zeg maar even pauze ga doen. Dus kijk even dit. Wow. Wacht even dat ding erbij. Antwoord even. Hallo, we zijn er weer. Ja, nou, tenminste, we gaan verder. Dus zeg maar. Echt heel mooi. Zijn er reacties wie er moet winnen? Want nu ga ik geen keuze maken. Moet je deze in de reacties zetten. En geef een blauw duimpje omhoog als je een leuke video vond. En abonneer. We gaan nog even door. Alleen het is even een tussenstopje. Ik hoorde dat hij het echt leuk vindt om te bouwen. Dus, maar ik vind het echt mooi. Je kan hier ook. Nou, tenminste, ik ga kijken voor die andere. Tigo.
van hebben, dan koop ik een nieuwe. Maar dan moet je het wel even aangeven of jullie echt last van heel vaak van hebben of zo. En ja, doe dat maar gewoon. En dit is zo wel mooi. Wat zit er nog? Die gaat er door naar de kijkers die bevallen. Dus als jullie in de reacties nou even zetten wie er wint. Ja, ik heb ook eens een keer een prank al. Oh ja, dat kan ik ook doen voor het kanaal. Dus als jullie nou willen, like dan en reageren even dat als jullie dat willen. Ik doe het eigenlijk best graag. Dat dan wel met iemand anders, want